We hebben het altijd over windkracht 4, 5, 6. Maar wat betekent dat nou eigenlijk? In 1806 bedacht admiraal Beaufort een tabel die de verschillende windsterktes moest klassificeren. Het werkte kennelijk, want er wordt nog steeds internationaal gebruik van gemaakt. De schaal van Beaufort kunnen we als volgt indelen. Bij windkracht 1 is er vrijwel geen wind te voelen. De zee is licht gerimpeld en op een zeilboot zul je toch echt de motor aan moeten zetten. Windkracht 2 is ook zwak, maar er komen kleine korte golven op het water te staan. Windkracht 3 en 4 noemen we beide een matige wind. Nog steeds zie je kleine golven op het water, ze breken licht en soms zie je al wat schuim. Deze matige wind zorgt vaak voor een prettige verkoeling op het strand en voor comfortabele zeilomstandigheden. Bij windkracht 5 en 6 spreken we van een vrij krachtige tot krachtige wind. Windkracht 7 is een harde wind en golven op zee worden echt een stuk hoger. We zien opwaaiend schuim over het water en aan boord begint een echt gevecht tegen de elementen. Voor de watersporter is het advies dan ook om met windkracht 7 niet meer uit te varen als het niet echt nodig is. Windkracht 8 is een stormachtige wind en met windkracht 9 spreken we over een echte storm. Dan zien we ook hoge rollende golven met veel schuim. Dan nog de gradaties 10 en 11, respectievelijk zware tot zeer zware storm. En als laatste dan windkracht 12. Dan spreken we over een orkaan. De laatste keer dat dat voorkwam bij ons in Nederland was op 25 januari 1990.